Het ministerie van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie wil dat er meer regulering komt op de valutahandel. Minister Saskia Walden vindt dat hiermee ervoor kan worden gezorgd dat de nodige valuta beschikbaar is voor het inkopen van brandstof. De bewindsvrouw laat weten dat brandstof in principe weer gesubsidieerd wordt door de staat. Brandstofprijzen gebaseerd zijn op de unificatiekoers van 14,29 SED per US dollar, terwijl brandstof, de dollars worden gekocht voor een veel hogere koers. Dus we zijn nu weer in feite in de situatie waar er een groot verschil is tussen de centrale bankkoers, of laat me zeggen, er is een verschil tussen de centrale bankkoers die gehanteerd wordt, waarop brandstofprijzen zijn gebaseerd aan de pomp, terwijl de oliemaatschappijen de dollars op de vrije markt voor een grotendeels moeten verkrijgen tegen een hogere koers. Helaas is het zo dus nu dat het verschil tussen de centrale bankkoers en de vrije marktkoers in feite betaald wordt door de staat, door het ministerie van Financiën. En deze situatie is niet een oneindig vol te houden. Dus er moet inderdaad een verandering komen. Walden zegt verder dat de valutakoers ook impact heeft op de winkelprijzen. Daarom is niet alleen controle op de winkels noodzakelijk, maar ook de controle op de valutahandel moet worden verhoogd. Het is niet gebruikelijk dat we in een fatsoenlijk land iedereen zelf zijn valutakoers bepaalt en zelf bepaalt hoe valuta verhandeld wordt. We zitten bijvoorbeeld in CARICOM. Gaat u naar Trinidad. Het is niet gebruikelijk dat anybody kan zeggen ik verkoop mijn valuta tegen een hogere koers. Dus daar wordt in samenwerking met het ministerie van Financiën, met de centrale bank en met Juspol goede controlewerkzaamheden voorbereid, uitgevoerd, zodat ook de valutahandel gecontroleerd moet worden. Dus de valutahandel en ook een ander aspect. Wij wonen in een rijk land, een land met een bodem rijk aan goud. We hebben hout dat geëxporteerd wordt en zo wordt er heel veel vanuit Suriname geëxporteerd. Dus daar kijken we ook naar vanuit economische zaken van wat wordt allemaal geëxporteerd, wat is de waarde daarvan en hoe worden die inkomsten in feite die het land toekomen inderdaad beschikbaar gesteld aan het land. Minister Saskia Walden van Economische Zaken. Ze zegt dat er meer beleid moet komen, zodat Suriname werkelijk kan verdienen aan de grondstoffen die we exporteren.